Hoe is het daar boven? Ja, warmte stijgt omhoog, dus het is... Maar wie ben u? Ik ben Soraya van Circus Saranti. Saranti, uit? Yes. Leeuwarden. Uit Leeuwarden. Yes. Lucky. En helemaal in de Westerijn. Oh, ik zie bijna onder je rok. Hé, maar jij rent hier vandaag ook rond? Nou, ik ga niet rennen, maar... Nee, rennen, dat is Fries van lopen. Oh, nou, dan ga ik inderdaad rennen. Maar als je wel Fries praat, je pap in de Westerijn. Ja, dat is echt weer, ja. Ja, mevrouw? Ja, dat wordt wel tijd, ja. Maar zo'n dolle zou je wel leren. Wij wie maakt de kosten ook altijd aan, hè? Wie kent Duits, wie kent Engels, wie kent Nederlands. Dus ik vind wel een Nederlander, maar ik wil zeggen een beetje Fries kennen. Dan ben ik met 12. Ja, 12. Topmodel. Mevrouw, als nou Oerel Del komt, dan zei ze even goeiedag alle jaar. Goeiedag alle jaar. Nou, dat vind ik het top. Ze staat erop.